Wils de band in de klasse zitten, hebben de memmen het druk. Omdat wij vinden dat de band wel buiten budget moeten. En wij wisten natuurlijk dat de pauze is. Dus daarom moeten we het skin hebben. Dan kan ze in ieder geval veilig budget. Want dan loop je allemaal spullen op grond hier. Hè? Dus dat moeten we fut hebben. En zo worden de zekken vol Jiske resten afvierd. En hoe wilt er hier en daar wat lezen bloot, mag je de band naar boeten, maar ze mogen net overal komen. Willen jullie niet op het gras, niet in de zandbak en niet op de schommels, want die zijn nog niet schoon. Stop. De brand had de band de hele dag in de besnijing. Onderwijzers stellen ze gerest en jouwen de nodige instructies. Wij hadden Benny Safir instructies jongen toen wij vanmorgen op squallen kwamen binnen. Toen hebben we ze voor het binnenlitten omdat wij ook net precies wisten wat voor instructies dat we van de gemeente krijgen. Toen hierden we hier geweldige orders op het plein en die hebben voor het alles schoonmaken. En alles aannemen en wat net aannemen is, daar mag je de ben net opkomen. En we hadden Ben instructies jongen van kom net op een groen met je hand. En als je hem eten op een groen valt, eet het dan net op deze keer.